Sibrano Daoud Piqué die stem uit onverwacht. Bosekondre, a Koron Boy is geboren in het district Para. Tide Mide Baka Iwa Life, ja. En aan de mensen die wat te vieren hebben, gefeliciteerd, congrats. Dus Masada Sari, we wensen jullie sterkte. Dat was ook aan de een boom positie, de hoop dat ik me po boom snel uiting. Dus zo webar vanaf a baby is geboren net. Kom ik dan moro bigi libisma van kondre. Webar alle bevolkingsgroep in Sranang. Ook toen we bari de sanamang in het buitenland. Voornamelijk de wansa loba kondre. En een mening naar kondre. Kijk, ik ben nationalist. Ik ben patriot. Als je het nog niet door hebt, dan weet je het nu. En ik snap ook dat we ons bevinden in een periode waar we heel wat belangrijkere zaken over het hoofd zien. Heel wat belangrijke dingen vergeten te doen. En dat we bijna soms geen tijd hebben, zelfs voor osotori. Snap je toch? We zijn zo druk bezig, we zijn zo in de weer. Alles wat de klok slaat. Jullie zijn vergeten, de meeste van jullie zijn vergeten dat we nog steeds pinaren. En dat we nog steeds niet zeker zijn wie onze leefsituatie zou kunnen veranderen. En dan nog hebben jullie er zoveel energie voor over. Om je soms, ja, uit te sloven dat je soms zelf ruzie krijgt met je partner. Met je broer, met je zus, met je moeder. Soms zelf met degene waar je dacht van nooit zonder zou kunnen leven. Toch? Je dacht nooit dat je zonder zo iemand zou kunnen leven. En vandaag aan de dag, dat we zitten oké. Boven Trobi en Meki. Maar, ik weet dat een aantal van jullie, niet een grote groep hoor, niet met mij op één lijn staan qua politieke partijkeuze. Dat snap ik. Het zou ook nooit anders kunnen zijn. Want aan een grondtapoe liep, toch? We kunnen niet allemaal dezelfde richting op kijken. Maar we kunnen wel onder één gedachte onze handelingen plegen. En if walamala abasem do sami abi, dan me hoop dat ik eens asadoro dat ik, ja, hoe je draait of keert, omitiet op een bepaald punt, jij kan niet zonder mij, ik niet zonder jou. Maar weet van de van, we zullen het moeten doen. Het is allemaal voor de toekomst. Maar waarvoor ik vandaag per se in die live ga, iets baart me zorgen. Vooral tijdens deze periode. Als je zo telt, laten we zeggen februari, maart, april, mei. Dat tel je na 9 maanden. Dan zie je dat de meeste kinderen in Suriname tijdens deze periode zijn geboren. Later zullen we daarover praten. Omdat na periode per boomvorma, pa ouders, verzorgers, no abtengi in oso, maar sosogi politieke partij belang. Bagarati, a probleem sabe kweki ina oso, bakate a partij gosdong, a probleem dat die e wachting na het probleem zou komen bij. Maar niks no los op in oso, maar a politiek partij gizaro koso tranga, en tori wel zeti. Oké. Dat zijn een paar kleine tips aan ik kan geven voor Vigos Dolokudesandati. Maar avent, wat me zorgen baart, terwijl we zo bezig zijn met onze politieke campagne, terwijl bepaalde Surinamers zich zo uitsloven voor hun partijleiders of partij, weet je, structuren, dat a jeugd voor nu, ja, ze hebben elkaar een jeugd, maar a jeugd zou we beklad zo constant, ja toch? Toch, a jeugd, boy, Bordeaux botak a jeugd. Laat me zeggen a jeugd. Maar waarbij we niet stilstaan, wanneer velen van ons, ik zeg van ons, want ik ben ook Surinamer, we kosi, dan a jeugd tegenwoordig dizzy, da a jeugd tegenwoordig brutaal, da a jeugd tegenwoordig dizzy. Me wa aksunu ef u abspiegel also. En me wa aksunu ef na vau bigi ef na zo ook geboren. Me wa aksu ook toe ef a jeugd zou op instranang nongde.
If na gewoon te de bon e kenki blad na zo a jeugd gevat on kagro. Dat me wa aksoen. Omdat ik constant hoor de jeugd van tegenwoordig, de jeugd dit, de jeugd dat. Wat heeft de jeugd jullie gedaan? Alles wat zich nu afspeelt tussen de jeugd is gecreëerd door de ouderen. Ja, misap tak boem voor funu effect op politiek. Dan kan de uno dam zeggen, maar met de zeker taki boem voor funu ongeacht welke politieke partij je bent. Dit stukje moeten we niet vergeten. Laten we even dat aan de kant laten. Laten we even terugkomen naar huis. Misap taki de niet politieke partijsfeer, maar ik vind het toch nodig om dit even gewoon dwars door alles heen met jullie te bespreken voor Udaai. Want het is juist tegen dit soort periode die zie. Je werkt al 2 keer om uit te komen. Dan denk je, je gaat nog een jobje klaren voor een politieke partij. En dan wordt het probleem thuis met jouw kinderen groter. Mensen arkiboom. Ajeuk voor nu. Ulas grip nen tapu. En aan het denk bij wan kon deze tiden nadee. Dat wordt niet nagesproken. Maar ajeuk tegenwoordig na a weerspiegeling voor unu de bigiwang. Minanga yu say klagetak ajeuk dis ajeuk dati. Omdat if minanga yu kon chic banono de zijn de mek tiden nadee asande zo dat nou een verplichting. Ja toch, het is geen vraag, het is bijna een verplichting dat minanga yu suku vroko na de fout zou zien de biggie one voor nu make je zullen elkaar de fout. Ik weet waarom ik dit zeg hoor. Want dadelijk mogen we morgen diepie, maar we gaan leggen even gewoon lok to say uit onderbouw en gewoon zijn de motak dati. En te motaki boem voor nu no lop zo, maar motak gewoon. Toch? Dat imluku boem taki. If minanga you know de no begin te kan verantwoorden dat ushik bape ago mes en a mes a sandpas ago mes na omdat die de biggest ma voor nu. No be abi boom boom communicatiemiddel. De bigisma voor no be kies a juiste informatie. Altijd na a politiek draaien kon altijd a politiek beetje op een dwaalspoor. Met andere woorden, die mensen werden verstoken van informatie. Dan mi vind dat if minanga you shit ak dape ago fout, dan minanga you no mag promote a model dat moro. Minanga you mus sukuf doen trafasi. Zo voor een jeugd zou ik kost tegenwoordig, want mijn schoenen toch. Misschien soms boem oru bongro bita wars demo voor tap de jong op ching. Misschien boem voor nu sabe lola grong in de dans tenti wars mo voor tap de jong op ching. Misschien boem voor manengere ook toe. Sami sap inateng be rommelanga walo sabi dok dan no meere we warsu dot tingi sot chobo mo voor tap a jeugd. We komen tegen dat a jeugd na mi abi. A jeugd. Joop chinsref san den je oso na mi abi. Brief mi baka 10 jaar 12 jaar mo sorry taki a seipe a jeugd ogo. Jusref lek ouder no verwachting. Of Jusref kan de no man tjengo. No goed niet nagesproken. Toch maar hij irriteert me. Alla seipe me go. Ja a jeugd voor tegenwoordig. Sa a jeugd doen nu. Sa a jeugd doen nu. Begins lukusref in a spiegel, soort voorbeeld jugi. You de no de baka a scherm disi. Soort voorbeeld jugi a jeugd. Soort sana you bijdragen naar de a jeugd in je omgeving. Je positieve bijdrage. Of na zo lek swallow, lek akafore on free tenetire free chopu. Agati wo on do a jeugd. Sana you bijdragen. Want chima in je blok, wat chine je ziet dat a mano mananging, maar we taal waar san nomo, no bomoy. Luku mi fesi bungara. Luku mi fesi bung. Toshima presi uno cover met de a jeugd die a jeugd no de. Het woord vreselijk is nog beschaafd, Bragwel. Ik heb geen benaming voor. Dus je staat er versteld van dat boei. If abe de mipching. Als dat even no werk, als dat weg. Voor if abe de mipching. Breed me. Dana zomaar we make it chete. Dana zomaar je na de chesukuf groja. Breed me. If we horen als dat het aan de mipching. En het ligt ook aan de ouders. Tegen kweke jupching. Dat tegenwoordig, ik weet dat
naarmate je roko extra tranga giu gezin, naarmate je naktung si tranga giwansani, toch? Na lekte wan mango spend echt voor monita po een vrouw, en mij moro greedy bijna ga vrouw dat die. Toch? Na lekte zo, jullie oudere roko extra tranga voor zorgen de view, waardoor je want de extra hebberig na jup ching, maar je maakt one fout. Want voor die roko zo tranga aan jup ching schuld. Voor die am struggle nodig na im roko tolees wan day aan ab chinsko. Toch? Waardoor we mis bepaalde sani zijn de je roko tranga me zorgen dus no as man ne goning no as man tegen next ab yere de san sa yataki. Ab yere ab fanga ala de san op te belange vriend dat ay mi dat pina nga de dif mi dat yere dat bek no as man mek romalanga ding brief mi de yere pis dati. Toch? Buurvrouw schreef hier je taking en te joepje doen aan bepaalde sanastrat die buurvrouw no go bareng. Buurvrouw no waarschuwing want ayere die je bartak no asman om kon heepching. Toch? Maar waar het bij mij per se over gaat. Als je me ergens ziet en je over de jeugd wilt praten. Toch? Mijn jeugd. Toch? Onder 16 na mi abding. Dus wie is 18 you also? Wie is jullie ki pa of manolop mi brit mi na mi pchinape wa mi na dapa groep dat me focus guagro. Toch? Mana doi faka. Toch? En mi no lobi chifisi want chifisi nga kopje fanga. Mi no mi lop geniet teme fanga fisi me wan bonk miling ondromang ouro model isabi toch ma mi ne fanga chifisi nga kop. Toch? Dus mi na dat se me focus. Arki. A moment sa you wan start tak over a jeugd. They start a onderwerp na asma na sayetaki over je jeugd, van je jeugd bede. Van je vindt dat je jeugd bede en van je vindt sana verschil. Lek van mij tegen ba sana verschil voor dief je na dief ding. A dief no de zijn de meka probleem biggie. Omdat wabi social media. Binnen een web en een sip heel grond tapu sap sa. Maar de kinderen van tegenwoordig doen haast niet zulke stoute dingen. Lek sa uno doere. Fossi grond tapu be moro dungru. Manu de he grond tapu verleg ala sei camera dena wawantu saneleki ma unos warsu mo fotap dena unu bigenangeng. Maar de dief unu no be contact beeld Facebook no be de TikTok no be de sanat no be de moudu moro wreed san moro de ching. Dus u stop wars u dot mo fotap de ching. Die kinderen komen niet uit een boom vallen. If we warsu mo fotap jeugd. Daarvan wie moeten ze het hebben? Tegen wie moeten ze praten? Met wie, waar moeten ze voor adviezen? Hoe zat dat tegenwoordig de meeste ouders er ook toelees one day? Toelees one day dat want dat ik kan de zonde ada ozo dat oteng ekisa kans voor luku sa de youth edu oteng ekisa kans voor luku te de akavore vrees zijn passie oteng ekisa kans voor luku de sandati. Toch? Het feit dat ouders tegenwoordig 2 keer per dag naar het werk moeten gaan. Het feit dat ouders na het werk vanaf tak mo po sebiuru sole say doro foyur bakan nana oso omdat am goro ko so an presi want on est décentralisé donc am goro ko te dape tek bijna 3-5 bes goro ko te dape maar dat ta doro oso na foyuru de ching mopo oso de ching doro oso foyuru pas dan foso mitanga de ching aweri atrawang ek mopo wan roko agona tra roko breed me beleidsmakers hebben deze situatie bewust gecreëerd. Dan ga ik je zeggen waarom. Beleidsmakers, ik heb het niet over een specifieke partij. Beleidsmakers creëren deze dingen bewust. Bewust focust men niet op jeugdbeleid. Bewust neemt men afstand van projecten die de jeugd konden afhouden van de criminaliteit. Bewust laat men vergunningen toe. En zelfs bepaalde de middelen laat men toe voor de deur van discotheeks, bij streetparties. Brief me om een pressie met gomistak bepaalde sani no e horen thuis naar snoep. Maar die dingen worden gewoon aan de man gebracht. En je ziet 2 agenten hier staan. En vind een lookboom, een scoutboy knapu. En een gego accent dat mag ik 150 mensen mag ik eentje, want ik wil eentje kopen. En mij genga money. Lek se akel as mij go as mij buying.
Je in de discotheek tegenwoordig. Noemde na zo Michael Jordan in de discotheek. Zo Michael Jordan, Kobe Bryant, LeBron James, Karkong, Romero Linger. Men kan de 3-pointer man toch. Want dat is dan Romero Linger. Zo de Lucien Cairo. Zo de man dat je in de discotheek noemde. Want dan kan dan een cup. De mij dan een klontje zoeken. En mij bonken vanaf ja 3-point tena cup. Zolang een cup spitieren maar bingo. Chocks. Maar dit komt allemaal omdat die uno op een grip tap aan jeugd. Doordat we maar eroko toelees one day. En op een jong op kan voor 14, 15 jaar, 16 jaar na ozo. Neem ze tak de in de puberteit. En dan willen ze meestal iemand om mee te praten. Oké, mama, papa goe, ze tak de meeste pijlen toch, vooral de ones hij vrede zorgu. Toch, toen was de matan op pa. De verwekker. Toch? De mat na pingo weka, de mat make it chinelong. Toch? De meeste van de longwe dat kan de amma de wananga de youth. Dan omdat hij ook toelees one day da ane abating ano wani ma wan yum yang lekip ching maar amos goroko toelees no so no ko uit no so am go serens king. En wie am go serens king da ala wiki yoshi wan tra ina oso en dat ana bedoeling. Daarom ik ma egwa strati e goroko toelees desnos so fu yelek jong op chika nyang. Maar jullie ek jong op ching doro in een fase pe wansman moest denken zijn man taki. Er moet iemand zijn, bijvoorbeeld heb je iets om te bespreken. Je ziet hoeveel zelf we hebben gehad de afgelopen periode van jonge kinderen beneden 18 jaar. Toch? Het zijn dat soort kleine dingen die spelen. Aan jong op ching dat in een puberteit. Dat maakt ze hebben vriendinnen gemaakt. Vanaf de 6e klas horen ze bepaalde dingen. De eerste milo, tweede milo, dat de begin. Is dat je op je vrede, begin vrede. Maar op den duur, je weet die kinderen worden jong volwassen nu. De ching ewan bespreek bepaalde zaken wasma, maar voor ouders klap adoro tapu, waardoor alleen het feit dat je in abib ching tenga chingba, ano een schuld, in ab ten voor communiceren naar ba, ano een schuld ook toe, en dan nog tapa enige zonde zijn je vrij, dat je aan rust uit. Ook toen je hem brengen op voor arki een uurtje naar abchi, want dan kan de poppilof, want kan ook toe komen gebruik van het moment dat hij, sabi toch, of kan de, iemand doen een trasani, maar ik vergeet dat abchi dat hij op was maar van nou doet dringend voor Giwantori. Oké, a situatie dus zo, je roko, walis je roko toelees in de matakang abchi. Wat gaan zulke kinderen doen? Ze gaan een beste vriendin zoeken. A boy, of zoeken een beste mati. En als ze geluk hebben, dan kan de wat beste vrienden sa kan de apwantra opvoeding na oso en af de takai pina en af de takagudu, maar apwa hertra opvoeding na oso andere begrippen, waardoor dat kan op het nip. Het zijn weinig, dat kan horen in balans. Takatori nang en tangalas tegen matakma. Mijn vriendin wilt wat bespreken met de moeder, maar de moeder heeft bijna nooit tijd. Maar kan je er even naar de luisteren? Dat even, maar dat nou was met die maar dat ik karap chikore takang. Dus de gevallen dat weinig, waardoor ik kan redden toch want toe. Toch? De zonofisa bij jullie, je dochter of iets zo'n emma, die redden de toekomst voor buurvrouw, sakande lukuyanga skera hierde en chinsluipen kon naar jou, die redden elibi. Ze hebben het niet eens door. Toch? Maar, afeit taki, depching om met vriendinnen nou naar strati. Dem sap taki in een bepaalde ontwikkelingsbuurt, in de ontwikkelingsbuurten toch? De oprijzingszone, like Abrabroki, Flora, Menko, Wintiwai, Anasleus, Pontbuiten, Karkorangu, Latour, waar je mensen hebt met een grote hoeveelheid bevolking daar. Dichtbevolkte buurten in Suriname, de ontwikkelingsbuurten, zoals de vicepresident zegt. Ze hebben ook oprijzingszone, het training une gebruik, maar het training dat na vergif in mijn life. Toch? Dus in de buurt dat die, daar heb je niet maar één van dat soort gevallen. In de buurt dat die, daar heb je een aantal van dat soort gevallen. En je weet dat is op taxanama ook toe agesleki in one buurt je hebt bijna 25 meisjes voor 14, bijna 30 voor 16, bijna 55 voor 19, de in groep. Waardoor if 3 voor de ching dat die voor een geval is, want het komt vaak voor, 3 dan dat met die. San no one ding no fen was maftaki. De 3 dat het erom vriendinnen waren. En dat het erom vriendinnen,
Dan want trouwens sa ede pus op even kan de voor 21 jaar. Als je denkt dat de dripje is die mensen die waka in een blok jong. Dat mek matina nga denk omdat eng op walleen op de dripje dat van oude de pchin sago verdwaal. Arke bosa met taki. De dripje meisjes dat is mekaden de verdwaal. Toch de verdwaal. De bij op een toekomst maar luku fa obruya. Ano emma wanso. Ik had ook bijna naar schuld van patu. In een situatie zijn de prati. Naar schuld van patu. Toch? En het dep chibe wandati. Maar arkief op chogo broeia. Dat de 3 vrienden dat miti dat de waka in abirte. Waka. Ik luku 3 van sem. Brief me doxine waka nga foru. Foru ne waka nga omgekeerd ook toen niet. Dat is nou uniek. Dat de 3 dat waka in een blok. Maar dat wampchi wan sa kan. Wan morop chi grof wan. Sa tackle tekik bijna libi. Ome tackle teking. Maar dat kan de. In het teken sa teking. Dat kom mitanga want to man sa asabi sa kande e bo week vrij. Da ushi dak de 3 roko jaso boy. If mi charen go mit dem af mi come na de tapu. Ano ala malatan so. Ya want to sa saptak de tackle sa teking. Ano wan de tackle dat tek de disi. En na sem fast for de dis begin pus de edekong. Na sem fast dat en saptak na en pus edekong. Da akarem go mitanga de da mek vrienden nga de so konam. Dat hij tak mi shibba sa ipsa ngauno. Na so. Horispang. Kop, want van jaso mino boom valk. Maar alleen het feit dat de 3 meisjes dat die volgen op Facebook en altijd deze een mooie wave, altijd deze in club chillen, altijd deze zodat bijna de wc zonder vasabi de chillen kwam voor een figuur dat dat boy. Ik wil volgen je op Facebook of was je op Facebook groep, maar de sap de tackle zei te ken voor pota wave, de sap de tackle zei te ken voor pot de lange de sap de tackle zei te ken voor knap dat de sap om en san abem do fos akans don't tap op a speedboat, de sap om en koppeling abem draai fos akot op a water scooter, maar abetron de idool omdat de sansa edo na mooi sani. Na sansa de si videoclip, na sansa de TV. Dus ze raken geïnteresseerd. At dati baka atakruwan wat ja bomboan. Atakruwan dati. Na kom nou juk de hey wat doen jullie zondag? Zijnde. Alleen kopba. En dat alleen kopba dat linken na kondoro. Dan minap gua hier tori dati dalok je reta kwa groep, maar bigi groep no lok me baka. Omdat den aben door tak na unusrefi. Toch? Na unusrefi en je vernietigt a jeugd. Toch? Maar omdat a jeugd zou weer vernietig. No de no familie. Natuurlijk in een 4 feest aan een familie. Trouwens boem voor de dago aan dat de toe. Toch? Natuurlijk in een 4 feest aan een familie. Kan de walisi me kwam fout. Maar toelies de lied voor lizi. In ago. Toch? Da. Omdat ano de chinat nebo vinding in je familiekring. Da anebo hoor na jeugd die je. Maar te yusi tak yus sapching gwe da kong if you mata also agwe is de aichurneti a continue mate if you also da yo wan pre-gangster of yo tak tapi satak ja i meisje gwe so i forget tak yus ref trace de neti i beda tapa boto na dripje 15 jaar. Dus omdat ano yu nekje daarom mek ano jeugd dape. Dus unus ref je hebt vernietig a jeugd. En dan net zo de begin wan je hebt vernietig a jeugd sabe den officie de bigisma voor nu. Tackle tek den toe. Toch? Dus loko bon pe a fout en meki taki a jeugd ego bruya. Uno mus wars umo voor direct na de so chin sandisi. Want abapon abe at Facebook, social media usap tak no waspa ne poten probleem. Alas mij chef potenting adoro, alas mij pot zo mooi sani. If je raken verliefd op ons maar aan de hand voor de posting naar Facebook, TikTok op noem maar op. If je raken verliefd op zo'n maar, mi kan tegen na solo we beginnen. Na zo begint gek. En de meeste relatie begint op social media, trouwen making, trouwen niet. Omdat une sabu schreef persoonlijk. Je sabas maar die is dat toekomst nou de she heeft werkelijk hij klopt of niet. Bepaalde gevallen hij klopt, bepaalde gevallen dan weer niet. Toch? En nadat ik heb ching bepaalde voorbeelden. Toch? Dat maakt de ching zo we tak nou we kara jeugdbroeia. Ze kijken op naar ons, naar TikTok, de luku, Facebook, de shit san zo we doen, de shit san de en. De shit tak hey, if one dame, een porno foto voor one dame leki, dat share. If one san, one fete, want to score op ching, dat share. If one man kap one trouwens, dat share. Maar dan zei ik het chogo sukuno.
Zo wij go speciaal op een site, zoals je zegt, want dat zijn de meeste dingen die worden geshared. Dat zijn de meeste dingen die aandacht krijgen. Dat ik denk dat ik in de vijfisani zal lekker uit. San share. Je want dat ik winst one ding. Je hebt je nou geïnteresseerd? Abesa wan, ik kom populair ook toe toch, want kan de van een porno kino en een share. Da of in hem chinso moro feri. Maar heeft nou een kino, pe den drie dat hij mishandel wan trameit en de populair de drie, dat voor een karing heeft na de drie ninjas. Loont wan mij vond dat de kom populair na dat hij breed me. Den drie dat zo kwam trobidogo voor mij, want de wan kom populair ook toe, like a role model sa de shit op Facebook zo, na zo mijn share. Weer een van die kleine dingen waarop we niet letten. Dat, if me leg je nou uit, toch? If me leg je nou uit, dat misdoen trade. Dat me altijd te me bigge in mijn omgeving, hè. En mijn omgeving na hier, sana. Ik had ook bijna je grond dat me beweeg. Of me beweeg, maar dus me met een jeugd voor je grond. Ja. Goed dat ik hier begon dat me met een jeugd, maar wist me nog geen alle konderen, maar me beweeg genoeg. Dus me met een jeugd à la pressie. Ik heb wel gemerkt, toch, dat Surinaamse jeugd, de durf. Maar wat durven ze? Imluko, de durf. Asansa jubo denk ik doe, toelazy. Een jeugd voor tegenwoordig is super gemotiveerd, dus ik hoef doen veel lazy. Dus even goed dat een jeugd ziet dat meneer gebruikt sucru en ze gebruikt de halve gram, breed me te ogen gebruiking, of gebruik 1,5 of 2 gram. Als je dat in tante om de ene week, want tra Hesdy, Arnold, Jurgen, Orfeo, Karkong, ik op bezoek. Dat eng na bijna alle day, bijna naar een taxibedrijf aan het draaien. Toch, want in tante ik is om de ene week want ra mij kon. Even naar Jurgen kon, dan naar Feo kon, even naar Feo kon. Dan is dat weer ook naar Derek kon, maar breed me. Eng want we moro betre. If ayere tak esa bewer burukuja so te ondren botu en wan weer in te tapen bellen. De kinderen durven. Maar wat durven ze? Wat motiveren we ze om te durven? Toch? Dus daarom ik mi vier tak die mi bem kena live disi, omdat zijn mi bem kena mi bem kena live disi, omdat mi zit dat dwars door een heer politiek campagne, boom voor olo welip oppo. En de olo sa welip oppo uno shiden no want no de na lekte isi december tijd, mi betegu tak a kersttijd disi, o langa a kerstdate disi mi belego uit tak oudele kwa vakantie, dansi o la preso def go, sano def do na tenanga mei, na moro langa kersttermijn. Is dat kerst na gewoon met kerst. Je loopt goed op bezoek. Oh, wat je bebeki je dat hier, hoor je voor. Toch? Ja, broer, moet directeur toch? Mi betegu tak a kerst is bolanga. Toch? Vanaf december, de december besa, dat go met verkiezing a kerstfeest bogodoro. Dat want aki sane live do. Preset def go. Toch? Ontspanning e de. Mijn saptak na sem ontspanning dati. E poti in een probleem 4,5 jaar baka. Omdat you kan de no be focus op een partij ideologie op zijn stem. Je be focus op een feit dat je bijna alle de meisjes voor mijn straat naar ja. Dus dat moet go ja. Bijna alle de meisjes over ja. Dat moet go ja. Artiest is naar ja. Dat moet go ja. Toch? Mijn elkaar no een partij neem. Toch? Dat je be focus. Oh, waar gaan jullie vandaag? Daar. Je gwanga groep mee. Imma, de city thing. De gwanga groep mee. Toch? En waardoor te go mee. Dat je nou liep de China baka. Dan nemen ze hun kinderen mee. Ze nemen hun kinderen mee zonder dat ze het doorhebben. Dat ze hun kinderen meenemen. Voor die mensen die de situatie hebben gecreëerd. Dat zolang de tennis nodig de maand ook staat.
De maand in Oosten, je ziet toch hoe je uitsloopt voor de hoofdbestuurder van je partij. Je ziet toch hoe je uitsloopt. Dus wie is dat tegen dat je vindt dat je me speed gang, brief me, politiek boer jou nu. Wie is dat tegen dat me speed ineens zo. Willen ze weten hoeveel kinderen je hebben? Willen ze weten hoe oud je kinderen zijn? Ah, je hebt je maar stembadjaren kon. Ja, maar stembadjaren kon 18 jaar. Dat te wachten. Dus constant worden we genaaid en onze kinderen ook. Ga goluku in de discotheek, in de club of de principe de bigi chillen. Goluku, sotup ching en suma naar de mangsa en in de fip. En onze kinderen, je gunt ze toch? Ja toch, in een horengi op ching, want dat is een moderne tijd. Dus binnen horengi met ching mag de vrij. Voor si mi saptak 16 jaar, mopuita oso, bakasi bureau. Sapsa! Na 7 uur, 16 jaar, mopuita oso, ilaw. Dan dogrik bayaar, met dogrik bayaren jong. Huh? Lastang fuk mopuita oso, bakane bureau. Maar tegenwoordig, een meisje 15 jaar, 16 jaar, niet allemaal hoor, een meisje 16 jaar. Nee, accent ma morgen voor moppen uit de alsof zeebureau. Ah nee, accent ma moppen. Hij meldde in ma 11:30, maar ik ben even weg. Klaar. Toen begint mij nou zo. Maar ik ben weg hoor. If kon Tamara, amma vindt is moderne tijd. Mijn horen gimipching, moderne tijd. Is op zomaar creëer de model die zie. Is op zomaar creëer een situatie die zie. De mangi zo we dit zo. Betekent dat die de attack politiek tori. Maar a pis disi teken me. Kan de mine horen thuis in a politiek hè. Maar mi wan leg hoe bepaalde zijn uit sa afisti dot politiek in zijn aan douanga. Daarom ik mi wan nieuw model politiek. Wala mala wan lantiroko bijvoorbeeld. Toch? Mi poton filmpje die mate potting sana man knapu. De tegen taki moset lantiroko gunu of wogo onderneem. Brief me kan de one mo uit dat 10 of 2 uit dat 10 bar direct taki mo onderneem. De malek jorgano bar direct mo onderneem. Maar de trouwang, nee gima lantiroko. Zijn de, omdat lantiroko afintak a safe en money na 100% at dek. Toch? La en ade zeker taki e go ala de ne ko zolang go ala de yaroko akisa money at dek. Dat de meeste dingen denken. Terwijl je onderneemt, je kan verdienen moro, lek zo'n lantie maar je verdient. Maar dan ga je extra moeten inzetten en dat willen ze niet. Als je zeker een van de maand mee heb mijn money, me kan ga dat vrij vergeten, dan kan je zelf bij de dressie. Toch? Dan lek je ibo potwan tros bakba, dan een bom, dan een $10,000, feswa yap yapi. Zij denken yap yapoteki. Potwan tros bakba. Fo bakba nomo, nanga wan bom fu $10,000 feswa yap yapi. So twee reka yap yapoteki. A yap yapoteka tros bakba. Omdat na data sabi. Ano saptak nanga $10,000. Ye setwa heer gro nanga bakba. Ye yak bakba te weri. Ano saba verschil. Na so de mei kwekunu. Imluku vanaf skoro. Soort klasje de dat je vrouw takanga je over ondernemen. If je vindt wel leerkracht zij takanga je over ondernemen, je mag horen naar hey. Die bepaalde leerkracht wel ja, Mario Renfrum. Dat betekent over ondernemen. Toch? Op school wordt je geleerd om je te scholen, je studeert, je doet dit en daarna moet je gaan werken. Het is niet waar. Je moet je scholen. Daarbij moeten ze het houden. Niemand moet je sturen om te gaan werken. Je moet gaan ondernemen. Iedereen in Suriname wil werken. En dan moet TGP werken. Poe werken o charugo. Want hoe denkt dat naar politiek zijn met de mewa opo ai. Alles maar tegenwoordig wan walantiroko. Ten eerste, ambtenarenapparaat zit vol. Dan moet sorry voor een naslag. Ook onder in je gezin baka. Want je is je politiek toch? Maar sorry sa politieke dwang tenu oso. Zdo rustig de arki, maar arka pis disi. Nes, ik mocht pas naar mijn 18e Aguiloverstraat gaan.
Pe, malu ben na kala de sibiti ki broko tapie de fiwago. Yaman efo. Na so talena kwe kutu yaman no de aktiar. Brip mi aktiar na wiki langane ka oso era. Aktiar wa wiki langane ko plus moeder ne bel, pane bel, no was mane bel. Moderne tijd zo boem. Moderne tijd, moderne opvattingen kan. Maar mina old school, dat ben dan aan moderne tijd zijn. Maar goed. Alanti Tori. Even hoor. Kom let me even mis aan bakken, ja? Mensen even. Goalscorer Lewandowski. Hey, zo'n lelijk niet. Ik denk dat Cristiano Ronaldo. Lange man breed is ding. Kondre, not ne fadon ja, lek fau ne fadon. If ik knap tapa groei no ma fadon nooit. Ate vrij, ne fadon. Alanti rokotori. Alas ma wanda alanti. Maar op den duur wist ik dat we weer ook alanti toch, je hebt wat extra's aan voor money. Maar dat zijn de je de zo trouw na alanti rokofi. Zijn de je vertrouw tapa roko sarep isaptak nou een systeem o set potgi. Dus dat systeem dat vallen uit elkaar in saptak of je tawang inogro of je saka of je las roko. A systeem setengi. Usaptak bon furu funu de prespewe roko in de eerlijke kan schreef you no ab a scholing ving. Maar alleen omdat Iroko tranga giwan partij, de man gunny, de man poti dape. Omdat je bij de propagandist voor een partij, de gunny, de poti dape. Maar eerlijk in je ati je sabitaki sens de poti dape, nooit jugo volg wat les, nooit jugo volg wat opleiding, nooit jugo doen sani, omdat nas dono moe bem sdong, a partij zei bij de, a wini, a poti dape, sdong, de nyayu money. Ida alanti. Alleen dat je ja, zo houden je lui. Dat is eerste. Ze houden je lui. Je wordt op den duur, word je bewust, onbewust, afhankelijk van zo'n politieke partij. Zonder dat je het door hebt, ben je gebonden aan zo'n partij. Waarom? Ten eerste, je scoren. Ten tweede, nooit apartheid, potja waroko de tijd, zei ik sama potja so waroko, de on the job, terwijl je roko ba, de studeer afakt op zij roko. Gewoon, zogenaamd isabizani, de poti dape. Ten derde, jullie zijn oneerlijk naar elkaar toe. Want familie jaso, if Abob wina verkiezing, daarom nu brengt ook bij middag Sibano, jij moet minister van sport worden. Ga ik hem vragen van, hoe eerlijk is de partij? Minister van sport, het kan nooit werken. Ik moet zo eerlijk zijn dat ook al heb ik topsport gedaan. Is dat toch? Mi bereik top. Vooral in Suriname en Caribisch gebied, mi bereik top naar sport. Dan nog moet ik eerlijk kunnen zijn en zeggen van, no patron. Mino matron minister voor sport. Mino ababagasi dati. Misschien adviezen zou ik kunnen geven. Of kan ik liever mee bijdragen bij het schrijven van projecten of plannen op het gebied van sport. Maar ik moet eerlijk kunnen zijn, omdat dat niet bevorderlijk is voor het land. Ik ga die positie bekleden. Ik ga over mogelijkheden beschikken. Ik ga lijfwachten hebben. Ik ga privilege hebben. Telefoonvrij, vrije auto, vrije huis, vrije alles. Zelfs de telefoonrekening wordt betaald door de mensen die op jou hebben gestemd. Je benzine wordt getankt door die mensen op jou gestemd. Alles van je. Mensen onderzap dat bakato stem pot de man. Oude politiek tori met aki. Bakato stem de man. Nou we zorgen de man. Dus je stem pot aan dape. En amane tak je stem oro. Omdat amam tak stem van sponsor. Toch? En brief me, je zorgt de man gezin, je paait de man olie, je paait de man fire, je paait de man water, alles aan. Ik moet eerlijk kunnen zijn van, no, minister sport, mino man trong. Wist me bij de topsporter, mino man troming. Dat is eerlijkheid. Toch? Maar, kotaki, alanti uroko, het jaar a verdeeldheid in Sranang. Alanti uroko sa alamawan gualanti uroko echar aprati in Sranang. Daarom mek we fight to srefite politiek campagne tendoro. Zijnde,
De NPS heeft de verkiezingen gewonnen. De NPS krijgt ministerie van OWI. De NPS krijgt ministerie van Financiën. De NPS krijgt ministerie van Onderwijs. De NPS krijgt ministerie van SOSAFO. De SMAF NPS is je me jari de tanda pe, je me jari NPS best doen. Dan kutak NPS doen de tiari. Of kan ook go fara, we go lek jawo tak tiari. Kutak de NDP heeft de verkiezingen gewonnen. De NDP heeft OW, de NDP heeft Financiën, de NDP heeft Onderwijs, de NDP heeft alles. En ze zetten dan hun mensen daar. Op alle ministeries in Suriname heb je nog steeds mensen van NDP werken, maar geloof me, als ze één woord zeggen, dan is straat hier. Alle de ministerie in Suriname abisma voor NPS en NDP. Alle de ministerie abisma voor NDP. Zijn de laatste verkiezing NDP bij op 2020 NDP bij op 26 zetel, waardoor alle ministerie bedrijf de man naar beb de begi ero volgens mij. Is dat toch? Dan moet je bedenken dat ook al hoe mooi die projecten van de NDP waren, ook al hoe mooi het plan van Desiree Delano Bouterse was, ook al hoeveel vruchten het zou werpen voor Suriname, het moment dat een andere regering overneemt, een plan dat in Akpanya direct. Ik denk dat ons doen ja doen nog de sandatieren, want tak mine tak over politiek me leg uit sa politiek et doen lang en zijn de mek focus stap trasani. Kotak openbare werken daarbij. Dan kan de NDP bij potisma daarbij. Dan als mij ook eerste 5 jaar NDP win bakar zoals de 5 jaar. Dus we nemen aan dat zoals maar doa opleiding. Oké, dat ik heel bedoel. Toch? Als maar doa opleiding on the job als maar leraar roko. Toch? En no adoro kotaki na een magazijnmeester. Toch? Of kan dat sama magazijnmeester ba as da kantoro no na enge check want as saba heer departement tapen tifinga tapen na tap ai waka heer departement waka asap alasan voor openbare werken asap pe astroom apansan dape asap alasan voor presi in tiariteit. En omdat dat aba informatie dat die mek akon zo belangrijk akon trouwens sleutelfiguur tap openbare werken tap het departement voor openbare werken. Waardoor je sneller problemen kan oplossen. Want meneer A weet het al. 10 jaar daar. De VAP komt nu. POW bestart een project tijdens NDP-regering. De VAP komt nu. Ze gaan nooit en nimmer dat project dat NDP had voorgesteld of ze NDP mee was begonnen. De VAP gaat dat nooit doen. Do liben potawansi a project dat nogo doro. Amaf NDP sabekos donja saba heel ruimte. Amadat orokona ondrosee nodig. Amotron security guard. Toch, ze hebben hem niet meer nodig. En de VAP gaat op zichzelf nu nieuwe mensen plaatsen daar. Voor, voor hun eigen instructies. En Suriname begint op het gebied van openbare werken bij 0. Arkibong, minatak partij Tori. Mitaki NDP bespa openbare werken. De man pour de man dape no pe amandisi be de amang sa precies van dape ego. De pura mandati, omdat amargere nos domoro, de mij potaman tron wachter. En de saptak amano wan de wachter, amo vindt degradeer. Wat gaat hij doen? Hij of zij gaat dan weglopen van zo'n departement en dat heeft openbare werken een sleutelpersoon verloren. Want de VAP is nu aan de macht en ze hebben iedereen weggehaald. Dus Suriname op het gebied van openbare werken beginnen we dan weer bij 0. Dan gaat de VAP nu komen met hun projecten. Want ze moeten ook geld verdienen. En trouwens, de NDP, al die regeringen, ze verdienen geld met de projecten. Al brief me nos don't denk ik dat de man is gos don dape voor concert Utori. No, Utori kan zitten na geluk na link, maar na de mantori is zitten artiboom. Dat is ook zo dat de sponsoren nou voor VAP. De massa chanbe beloof. Imalu den om je choke na tegenwoordige tijd. De massa chanbe belooft dat Temikong, ik heb spot van 2 miljoen. Temikong, de kan biggen bij biggen senteki
200 bulldozer komt. Dat te ook kring de precies zogenaamd voor op jari, op zet jari, dan de bulldozer 4 euro daarbij. Hey you, bij 12 visboto, want dan moet je verkenning. Dat transponsor dat hij, je neefje na, oké, zeg ik, dus na zo asan e prati. Waardoor de man sa NDP be poti e purdoti. De man sa NDP be poti e visie, sabe ik is vergunning voor NDP. De man sa alasani de mo puru, pot de man no wan de man moest verdien. Zo heb je na elke verkiezing heb je wisseling van de wacht. Dit alles wordt georchestreerd door die sponsoren. Te amandis ko aan de macht no de man pour ala mana owe da pela dat ik ala roko voor owe op begin nul. Fa owe begin nou. Utegi mi fa owe begin nou. Pe u merk op taki na VAP o tak over owe no. De don tak ef samet tak janotru. Owe begin na een interview. Dus ze hadden nog niks gedaan. De poer desma voor NDP of van vorige regering dape. De bapot desmafing, ama koine interview, ama tak zo. Dan ga ik die mensen nu straffen. Ze hebben 10 jaar lang wanbeleid ondersteund. Ik ga ze straffen, ja. Mensen, if me yoku of if une begrijp zot semigo tegen me. Iwan temi if de smasa roko tiar langa sa NDP be pot dape bedena abed dape etena owe. Amambo man takso bigita ko strafunu? Nee toch, omdat op zijn mens waf de man dat moet doen aan geen blok. Maar de man sap taki blakaman. Weinig blakaman de zij bij dozer. Weinig blakaman de zij bij pokline. Of te bij pokline de zijn denk wat heb ze. Weinig blakaman de zij bij dotwagi. Trouwens, edu dat hij bij lekalone de dat hij bij wel. Toch? Weinig blakaman de sa bij truck. Weinig de. Dus aman ben je zo zeker van dat amau straf arkibong na mine taksan sa meyere mi wan me ko begrijp me. A politiek sa ay duang uno. Arki fa de may straf uno. De may pre lekwa yo na uno. Arki sa de may duang uno. Boom voor Birti, uprising zones, ontwikkelingsbuurten in Sanang, precies Area de Waker, Hera Singstraat, Rodastraat, Fremangro, Van Dijk, sabi toch Kovloru, Drailon to da Pekombe, Draikong, sabi toch? Sorgo, sabi toch? Boom voor de Birti dat hij, bij Abi niet verharde wegen. Oké. En waar je niet verwarde harde wegen hebt, heb je een slechte afwateringssysteem. En als je afwateringssysteem nog niet is geregeld, omdat je bijvoorbeeld een showproject, voor een showproject, de wegen zijn behard, mooie waar, Roda staat nog bij asfalt, apno, Area nog bij zo, apno, Hera sing, alle de pres dat die, apno. One day you see the man kon pot kokro, fos de man meka passi. Nee toch? Showproject. Dat te aman sabitaki in bepaalde in de biti dat hij amai rei ala day. En in de biti dat hij bouter se bewin altijd. In de biti be bouter se bewin altijd naar de ontwikkelingsbiti. De mij beleden groen, de mij karing, isap van de karing. De ontwikkelingsbiti dat be bouter bewin altijd, omdat hij zo boom abetja ontwikkeling kon. De man is op de beurt, sabitak in de biti dat hij, eenmaal de passie kon verhard. De moet bij Benz nou, de moet bij BMW nou, de moet bij Lexus nou, de moet bij, zo zou de wagi dat de moet bij nou. Want als geen moest kot in een blok nou. Maar, a gotro, a afwateringssysteem, voor alle de beten die samekari, no seti ete. Dus kan de if bouter se besdo ete 5 jaar, wat ik ze niet had gegund hoor, na 2020. Kan de bakkamantetje man, ik had ze niet gegund. If de besdon kan de ete 5 jaar, toch? Dat kan dat kelboroko tapu a ontwateringssysteem.
En kan de ook toe, even no look boom, Noor Mohammed, go met een project dat we een ontwateringssysteem bekono. Maar omdat VHP ko aan de macht en na VHP etak nou. En in de alle de biertype de man saptak bouter se bewini de man potmaf de man tapamata. Toch? Siba over ja, zoeken een piece grond voor prane pe me prane mas ma president. Kijk die Moses, zolang na pranitori etaki en je mensen even dit even onderbreken, want het is zeer belangrijk. Pranitori en mis atak nou de san zomaar je punu. Kijk die Moses, if taki pranitori, dan me denk dat inderdaad moet zijn mijn nummer gi dadelijk. Dat we takatori is in privé, want hier sta ik wel achter. Zolang ik dat principe kan prani, da we gaan tori later me beda, ja lobby. En als er nog mensen zijn, zij tak pranitori. Maar moest maar saproko in teamverband, moest maar saproko. Is dat ook een model dat we tak dadelijk, maar niet nu. En bijna kijk het in Moses, eenmaal naar je kot me voor pimbede. Want ik vond het zo belangrijk, dus ik moest het even zeggen. Beta, pimmi stop. Oh ja. Toch? Oké. Dat nodig van VAP komt. Afisje dat kan zijn belangrijk, want mina vergeet dat precies. Het is belangrijk to prani. Sanandoti vruchtbaar. Dat ik even pussy vinger wat we kijken naar grond. Waar je aan het moppen uit. Maar goed. Dat omdat VAP kon nou. En de masap alle de biertype bouterse bewini a verkiezing. De buurt market ook, de market de buurt toch, deze buurt, ontwikkelingsbuurt. Ze weten precies wat die ontwikkelingsbuurten zijn. En in al die ontwikkelingsbuurten heeft Bouters ze gewonnen, toch? Wat hebben ze gedaan? In al die ontwikkelingsbuurten hebben ze mensen gezet om stemkaarten te kopen. En welke stemkaarten gaan ze kopen? Van de mensen in die ontwikkelingsbuurten. Waarom? Zodat ze niet weer kunnen stemmen op bijvoorbeeld Bouterse. Daar hebben ze al die stemkaarten gekocht. Dus if na dususma is stem ja in een blok ja, de man sap taki 600 nasma zo stem tap NDP, dat de mij bij 400 karta, a 200 kan tank camouflage, de trasma en pijp voor stem. Je moet kijken, daar hebben ze gewonnen. In alle ontwikkelingsbuurten hebben ze gewonnen. En al die ontwikkelingsbuurten hebben een slechte afwatering. Wat is gebeurd? Die ayuru doro no de. Tak VAP ko aan de macht en dat deed tak over OW. Dan maak zo. Wonder boven wonder. Matura wint in alle. Dus zo'n bierti nooit de Matura. Zo'n bierti Matura no as maar besap Matura. O besap Matura voor lei. Dan dat pe bo besap tak VAP chali. Want tere vrouw lei. Kan de na maningere mama teyere vrouw Lee Matura die minister voor defensie teyere uma Lee kan dat die misap maningere Lee maar teyere amai te Lee maar goed da Matura wini in Ballona. Matura wina Geersvleit, Matura wina Flora, Matura wina Tamega, Matura wina Sabolo, Matura wina Anaslus, Matura wina Munder, Matura wina Rensproject, Matura wina Boerbuiten, Matura wina Bloemendal, Matura wini Frimangrong, Infande, Kuliwe, Abrabroki, Bekoisi, Matura wini. Fa! Oteng! Fa dukan! Hoe komt het? Desap saman doa unu. Alla de biti se yere mi karja en mi leg je uit. Soort wan voor de biti die zie nesum. Soort wan ding ne lopen onder water. Kan ik niet. Alla de blok pe bouta be wini Matura wino. De ma fen owe. Soort wan de nesum. Ukarwan bit wasma de jaso inum tapara era want para da pe unesum. Dat pena juist weer actief alleen kon voor kan gaan naar Libago go swing want de Liba schreef funu dat schreef de man ook kring. In 4 jaar lang de Libanon kring. Toch?
Dus me aksunu suma etang in Paramaribo en you birtine sumo. Wala malatok. Wala malatok. De want tegen me dat na per ongeluk. Aman tegen ik ga jullie straffen. Wie straft hij? De mensen in de ontwikkelingsbuurten toch? De buurtype ja bij 3 voor osso tapwanjari toch? Huh? 3 voor osso tapwanjari wabi? Den nu voor mij karunu. Dus mensen, hoe da ayere nanga asot one lantiroko na al afetitsa alasma e fet fugo du lantiroko mek politiko ta abu iwan greep. Yo fena roko moi, maar yuna ben door taki te in je gezin problemen komen diogo suka roko. Je roko ki wan politik partij. En je sap taki no honde na ala sei wo waka. Dus zij doe. Je sap taki wan dochter voor 16 jaar of zo. Wan voor 18 mag stemba. Dus de man vindt toestemmen pekba. Adif 16 jaar kan de abobi van poes komt chinsok balok toe. I dan wan boy ook toe. Tanga de chiboy schreef de mij boel tegenwoordig. Toch? Dat je chara de chivi mee. Ay want bro, je chara de chivi mee. Je charip ching. Gogi de man. Support je in een situatie. Tak Joep Ching moest de man stemmen voor dadelijk tijdens de verkiezingscampagne. En plus, if je no Joep Ching mee kon de man, je libena also, dat is revi akafore wakting. Maar je deed no ja, mijn partij dit, mijn partij dat, mijn partij dit. Dat is mijn boro de youth funu. Zowel also, zowel partijcentrum. Una ben door. Verkiezingscampagne tijd is als een feest. Alles lijkt zo gemakkelijk. Alles mag. Alles aan broeia. Want agers leki we libi gi u partij. Agers u kan dede gu partij. Want ma takwan verkeerd aan voor partij. U kan dede. Maar dan zo persoon overheid. Dat betreft matura wini. Matura jere. In alla de birte matura wini is sungu. Gogo luken na, want keme tak de sandwich. Mensen schrijven tapite, bel want tante view, accent tak alla birte matura wini sungu. En de birte matura wini, overgrootste deel zijn dan dat na blakaman. En matura besak tak blakaman en na so ben sanga BMW de bij titranga de pasigideng. Asatak de no bobai doser, dus de boos do wakti eng, nanga de matifeng, nanga de machine voeding, fukon krimeng en anobo doing, want abo strafunu, 10 jaar langa afentaku ondersteun wan beleid. Dan kom je nu met de voetjes maken, abon van de boy jagele kwa pingo na pa koroni, de ben bonkengu in a sloisi. Kago swenda pe minde de kutai. Toch? Maar goed. Dat wensen we niet, maar ja, er ben bonken met elkaar zwanger de kutai. Dat wensen we niet. Voor bepaalde mensen wens je niks, maar wil je zelf doen. Bonken gi dat kutai dat panga toko. Meka gui na dot tape, meka sitak na omdat dan bij halde sanopa tape. Toch? Maar goed. Mi hoop dat je wins wamboskopu itek uit de live tide. Mi hoop dat je ook toe je begrijpt ongeveer soort semego. Dat je midden aan mijn partij wel. Maar gimi ana belang voor mijn partij eteri. Gimi na belang voor stranang eteri. Ja toch? En daarom ik me wan horu wakker. Tak wins we voeren politiek campagne mensen uno vergit oso sei. Uno vergit de youth funu. Toch? Uno vergit die usap meestal na wandelmars bepaalde sanepsa. Maar no de usap tak kersting na feesten ting. Na tijdens feesten je kies drugsgebruik. Tijdens feesten, je kiest gebruik. Toch? Na tijdens feesten, je kiest alcoholgebruik. Toch? Na tijdens feesten ontmoet je die slechte vrienden. Toch? Dus, na in een feeststemming, hoe de in een stak, alle partij, want dansie de, baka vergadering, want dansie de, laatst, abob schreef geschiedenis, baka. Hey, minusab biere, minusab voor unu. Mami bunja pem dere. Ja man. Bravo ik komen. Voor het eerst heb ik dit meegemaakt in Suriname.
dat een politieke partij, op de eerste plaats een politieke partij, hoor toe geslaagde massameetings. En wel in Paramaribo, binnen 15 dagen. En amoro mooi san bevindt zo mooi na een vergadering, is dat voor zijn vergadering een leider voor Abob, Gua binnenland, ama trekken terug, amango vaste tap enfasi, amango dwing tap en manieri, usap sowieso taki wis het beleidenis, ja, wis zij doe, er is altijd iemand tegen jou. Toch? Alleen heb je een kleine groep idioten op Facebook die druk doen. Dat zijn ik like nou een heer ipis man de eens. Of nou een heer ipis met brief nou een chi groep pingo. Na de regering maar zijn de druk. Dat hij gerst taka boom voor ons ma. Toch? Amango doen sani. En amataka go vaste. Amango begi. Amango doen sani. Mooi. Dat ben de uniekbaar. Heeft jullie het laten zien? A foto fu chananga todo tape ede dat India dape over kita dat dit ook. Dat ube vind normaal wel. Chananga todo tape ede. Oké, maar goed. En dat die a leider voor Abo Broni Brunswijk kan foto. Dan man be sabi aman be de zeker bataka mo mitanga wat drukke massa. Dat baka alla de speeches. Dat Sami bevindt zo speciaal en ik ben gebleven tot het einde. Weet je waarom? Strong misschien bakken een politieke campagne. Meer 3 muziekformatie en alle 3 bij de gospel. Alle 3 bij de gospel. Alle 3. Dus no man ook zing dat petaki long kapaman het in een visie of juka dat ne zeiborsu of meisje Benny Belle de waifu tu panya oposo. No. No. Zeer belangrijk. Zeer belangrijk. Zeer belangrijk. Omdat die bakate yuki swan boskopu. Dat bijna de libis mantaki, de mantaki te. Sabe fatruere, maar if je maar denkt door dat je begrijpt. Te al laatste geluid zou je vangen op. Te kom baka nadat na eerste wat zou je herkennen. Zo ook to mi chileki, want je komt baka. Toch? Zo ook to mi e chileki. Te ik me op een vergadering of een bijeenkomst voor een partij. Dat al laatste boskopu die je kiesi voor Shugwa oso. Moest de positief. En om abit te maken na de toespraken sa hori. En net dat hij dan brief me dat je dorobuna oso. En dat heeft de Abo plaats gedaan. Na 7 prachtige speeches. Natuurlijk, eerste persoon was Cibrano Piqué. En de laatste persoon was de leider van de partij, Ronnie Brunswijk. Toch? Dat is maar Gwangawan Boskopa oso. En liep voor Gwangawan Boskopa oso, de Gwangawan negatief Boskopa oso. De sape a leider op een moment dat Condoro dape. Weer alleen wetifa. Tok. De sabi sana bedoeling en a seipa mawan go. En in asma samay amang samay brief no de. En na precies dat de mantaki. Te een bepaalde sting ko in een atmosfeer. Eitjawa heertransfer. Ik voel mezelf zo trots dat ik me mag de eerste spreker deed dat hij. En dat de atmosfeer eindigt precies like van mij bij Lobeng, like van mij bij waarheid. Geschiedenis, ja man. Wel, nou actie me, zijn er energie-appies voor mij. Ik heb ook geklaagd, want het is een stukje geschiedenis. Voor het eerst met op een podium. Die namens een politieke partij. Trouwens ben ik politiek toren. If je bij dat bij de puur tak naar over de jeugd met taki. Toch? Dat mino de ina sabi toch? Maar de me leren tak kabel bij skopu me was sap sumatrapa. Jong. Meer kabel bij trap dat ik me denk lingo jong. Sabi toch kabel trapu en apis dat no teki dus juist.
baka mi speech. Dat ma pusa kabel pot baka. Kota ken kan de anobem de zo. Maar er zijn genoeg podiums nog, dus het komt goed. Mensen, dit was Sibrano Piqué. Daoud Piqué, die staat met onverwacht boze kondre. Akoron boy sa geboren in het district para. Wasan me wa aksu wel. O focus. Ik mis op tak werk par de lai. Snap je toch? Vooral de maf mi lega asi. Je, de maf mi lega asi boy. Werk par de. Hadden mij making. Maar goed, mensen, doe je ding voor je politieke campagne. Maar wees zo eerlijk mogelijk. Om de mensen gewoon... beloof die mensen geen gouden bergen. Nog een lili desma. Want dat is aan het chahat ko ook toe. Is dat toch? Hoe vertel desma gewoon zo te uango. Hoe leg desma uit taki. Hoe ab dem ano taki. Want bovenvoels mij sasan zo ja. Most hem ga partij. If a partij man doe aan san gemi. We mikate taki bella verkeerd maar. If is up tak yo bel mi tak ay Sibrano mi kan stem gi abo pere saron brunswijk om do gi mi na toen yo yere en je si baka dat tak na 597 apartheid net do not ginos ma apartheid ka yep you do an san gi srefi en apartheid no ma yep alles ma. Begrijp? We proberen voor je lang aan zoveel mogelijk per amang. Maar visap tak je bel me of je bent irritant. Sibano ay, mi man stem ga keleren. Maar mi wan disi we arki. Na mi no was mane wan sani. Sami wan graag na tak je stem ga partij. De je moro ruimte. Tak to de na komende regering. Want usap sowieso. Tak no man no wina verkiezen eeuwang. Maar kom. Dat je go moro ruimte. Dat je go moro mandaat. Dat kan do moro. Dat kan ook kan betrekken erbij. Sabi toch dat ook je je naar zijn bereik, maar de ABOP kan niks betekenen voor niemand hoor. Sabi toch? Kom ondersteuning geven. Dat een model wil creëren. Dat nanga een weinige middelen view of nanga de ideeën zijn bij Abi. Dat je man ko uitnodigen. Maar daar hebben we genoeg regeermacht nodig. Sabi toch? Voor de rest. Na mi ABOP zijn niet en voorlopig naar dat model. Maar mensen onvergeten het dagelijkse leven die gewoon doorgaat. Ongeacht winst of verlies van uw politieke partij. Daoud Piqué, de stem uit onverwacht boze kondre. Akoron boy sa geboren in het district para. Bij de situatie. Nelly, je bent laat. Suma skrifan san ja. Bro, den boys volledig dorp en wakti you. Den boy wan sit wan keren dape. We hebben straks contact. Ja. City. Ik blijf nog even bijhangen hoor mensen. Dus voor de mensen die hun dingen moesten gaan doen, ook kan go. Maar Mino sluit me live af. Zonder